Hier moet er staan de nije Donkvergister op industrieterrein de Westkern. De actievierders verenigen in Bio-Nee binnen vooral benauwd van stank. Maar ze meiden haar zorgen over explosiegevaar zo vlak jonken het terrein van de Gasunie. En dan is er nog de verkeersaanname vanwege de onvier van groenstoffen van de vergister. De groep wil maar één ding. Wij willen dat de biovergister hier net komt. Het hele dorp is bezwaargen. We hebben juist die jongen die bijeenkomst hadden, daar hebben we 1301 of 2 handtekeningen aan de gemeente. Jongen. Van alsjeblieft, laat u net in de steek. Wij zijn bang voor de overlast, wij zijn bang voor de verkeersbewegingen, maar we zijn ook bang voor de veiligers. De initiatiefnemer van de vergister, Piet van der Hoop, vernuivert hem hoe het verzet dat overal de kop opsteekt tegen alternatieve energievormen. Boven dat is de benauwdens nevens hem net nedig. Er is in principe binnen 2 dingen. Als je boeten alles lezen, nou dat kist hier ik zien. Boeten alles lezen en dat binnen siepels en dat is orenrotzooi. Dan, en je liet dat langer nog lezen, ja, dan begint dat te stonken en dan kun je er last van krijgen. Dus dat was net van. En het tweede is, er moest een afvakkelinstallatie hebben. En wij bouwen gewoon volgens voorschriften. Jerdere acties zorgen ervoor dat de bouw van vergisters in Marm en Burgum net teruggaan. Wat de gemeente hier dat direct besluit is duidelijk wat er dan bad, zei Van der Hoop. Zij kunnen zeggen, wij willen hem die groen net verkepen, maar dan moet ze zou kepen. En dat houdt in? Dat betekent een schadevergoeding, gederfde winsten. En hoe groot is dat? Ja, dat rent in de miljoenen.